Waan toe gaat hulle. Ouwens, ons moeten bij elkaar komen met de rechte story. Leer die bara zo. Toch het zo, right? Mijn rug, wacht, wat bedoel je? Hoe vat iets uit? Mijn rugpijn. Ja. Mijn opa had altijd weer gezien. Altijd weer gezien, pas mijn foto op. Kijk hoe lijkt mijn nice ook op zijn foto nou. Wat pak je cornflakes? Ik bedoel barbecue nachos. Jalla, weet je waar we die gaan nie, ouwens? Hulle kom altijd die in. Altijd. Dan pak hulle upstairs. Koop hulle met besje. As maar die Viti, as maar die hele tijd met die. Daar zo kom. Waar is pizza? Hier komt pizza. Hier kom je aan die achter. Wat de poes gaan hier aan? Kan jij niet nice op een klein nie? Weer dan op. Weer dat paraat, ouwens. Ja, rijk eens. Hoe kom je altijd dit van die aan en ja, die feit dat hij op is? Huh? Als je maar dat je nooit fokkel, weet hij. Nooit weet hij fokkel. Altijd kom je hier. Zoals een poes. En dan wat? Dan gaat er een keer bier. Kijk je pizza, als je een ding wat ik lijkt van jou lijkt je. Zij lijkt ze laat en kom. Maar als je duidt, maak je kastjes op en goed. Ooit heb je aan de stemming gehad gestaan. Hoe bedoel je glad? Hoe bedoel je glad? Hoe bedoel je glad? Hoe bedoel je glad? Je oude wat glad is je fucking heen. Ja, zij. Ze gaan fucking laten. Kijk hoe lekker man. Waar is die fucking heertjes? Streef me nou. Als je maar die fokkel weet je, tijdens de mij die nuts weet je. Hij kon nooit hier met wijn aan die, hij aan elkaar oors moet voor hem bijgooien. Wacht, hij hoort je kan. Je lijkt het hem nog bij je para.